Ik krijg sinds ik het filmpje heb geplaatst op YouTube en gelinkt heb naar mijn twee Facebook-kanalen, krijg ik flauwe opmerkingen. Maar voor anderen, ja, allemaal verwensingen. En maar op een gegeven moment dat ik er niet ben. Dus op een gegeven moment denk ik van nou. Ik laat jullie zien hoe ernstig ik bijna werd gedood. Ja? Ik hoop dat jullie er tegen kunnen. Dat vond ik nog steeds niet goed te zien. Er zit een, kijk, er zit een gaas omheen. Maar ik vind nog steeds niet dat het goed te zien valt. Nu wel. En nog steeds vind ik niet. Dit zijn dus mijn verwondingen wat te maken met de Padangstraat in Amsterdam-Oost. Dus. Dit is dus een blijvend litteken. Ik heb antibiotica geweigerd omdat ik met de corona virus, maar trouwens voor de corona zelf heb je geen antibiotica nodig, want deze virus, antibiotica is van een bacterie, maar ik had ook nog een bacterie in mijn lichaam. Dus toen ben ik toen heel erg ziek van geworden. Dus daarom heb ik het nu wel geweigerd. Maar dit is dus die mistake wat ik heb gehad. En had het anders gelopen, had het hier gelopen, dan was het gewoon fataal geweest. Ja? Dus mensen moeten niet zeggen dat ik op een gegeven moment me loop aan te stellen. Want het loopt, ik heb best wel veel pijn. En het is ook best wel diep. En ik ben op een gegeven moment zaterdagnacht ben ik op een gegeven moment geholpen in het ziekenhuis, verdoofd. En toen hebben ze het gehecht. Maar dit is het dus. Goed, is er aan de klik.